In mijn naam maast Sportclub Cambuur het opnemen in FC Volendam. De Ljouters die winnen met 2-1. Later vliende weekend nog league spelen in Almere City. In deze wedstrijd had Cambuur de zaken beter op water. Zocht trainer Henk de Jong. De eerste uren wat ik zien had, dat was gewoon fantastisch. En die spits van Volendam die werden vregen trots in conditioneel trainen in de rust. Hoe gaat het? Ja, dit is niet normaal, zei hij. En daar ben we mee bezig. Hoe krijgen we onze meesten vrij op het veld? En dat weer geweldig. Cambuur is benammen in de eerste helft beter als het oren oranje. Het resulteert in een 19e minuut aan een strafschop van Cambuur. Een van de nieuwe spelers dit seizoen, Dominik Mazek, die gaat de 16 meter binnen, maar wordt onderuit hellen door Daniel van Som. De Tsjech gaat zelfs achter de bal staan en zet de 1-0 op het bord. Vlak na de 1-0 valt ook de 2-0 voor de Ljouters. De hoekschop komt van de voeten van Rosheuvel en het is Sander van der Streek die mij de holle inknikken kan. Maar dan zochten de taskogers op Sportpark Skatsenburg dat het volslijne team wisselen wordt uit zijn keeper Harm Zijnstra. De Volendammers profiteren van de chaos. Zijnstra biedt eerst nog redding, maar in de werkkansing is het Dylan Mertens die het scoort. Diezelfde Zijnstra die helpt het eind van de wedstrijd net, omdat er mijn rode kaart het veld verlitten mat. En dat wie net echt nedig. Nee, absoluut net. Nee, mijn beleving weet ik absoluut geen rode kaart, maar volgens mij stoot ik miljoen. Ja. En hij 1 miljoen en die spelen voor Volendam, zei ik van hij rekt mij net en hij dwalt het net weer om te draaien. Uit de vrije trap, dit steen bloot, komt Liekwols geen gevaar. En dus wint Cambuur met 2-1. Joen oefen je de malje van Henk de Jong in Kolm tegen de Graafschap. En takom weekend staat er een trainingskamp in Eerstenrijk op het programma.